Nou, we zijn hier op het werk Grevelingen en we zijn hier eilanden voor de vogels weer aan het aanhelen en ophogen. Het project wordt met twee machines gedaan, waardoor de impact op de natuur minimaal is. Het Grevelingenmeer is het grootste zoutwatermeer van West-Europa en daarmee heel uniek. Met de aanleg van de deltawerken hebben veel kustbroedvogels daar de nadelen van ondervonden. Dus die hebben niet meer zoveel plaatsen om te broeden. En met het kunstmatige aanleggen van eilanden hopen we toch weer een mooi plekje voor ze te reserveren.